Ik ben eigenlijk met te veel avonturen tegelijk bezig. Soms weet ik niet eens meer waar ik eigenlijk voor sta op dat moment. Ik ben aan het presenteren. Ik ben met dat landelijke tv-programma bezig, waar we pas eigenlijk heel veel nieuws naar buiten kunnen brengen na de zomerperiode. We zijn heel veel candid aan het opnemen. Super spannend. Ik lig soms helemaal in een deuk. Het is ook heel af en toe heel erg zwaar. We komen heel laat thuis. Soms in de kou, soms in de regen. Dat is ook allemaal niet fijn, maar het is wel allemaal super spannend om te doen. Ik ben ook nog bezig met een klein platform. Ik ben met een nieuwe single bezig. De optreden is in het land natuurlijk en dat blijft eigenlijk voor mij nog steeds het leukste. Ja, de duizendpoten, hij ligt nog steeds op de plank en we gaan hem zeker ook uitbrengen, maar wanneer weet ik helemaal niet, want er zijn weer allerlei nieuwe plannen. Er is een nieuwe lijn uitgestippeld voor Roy Raymonds, dus de duizendpoot die kruipt alleen nog maar even in huis, maar nog niet op de Nederlandse radio. Als je nou moet terugblikken naar 2009, wat is jouw favoriete clipje geweest? Goh, nou eigenlijk een heel aparte clip. Het is voor mij toch eigenlijk wel dromen. De mensen zouden dat misschien niet verwachten, want die denken van ja, het zal wel weer, ik vlieg als een reiger. Maar ja, er zijn natuurlijk 3 versies van geloof ik inmiddels. En voor mij is dromen toch wel, en zeker in deze periode van natuurlijk de warmte bij elkaar, is dat toch wel een liedje en een clipje wat ik zelf eigenlijk het mooiste vind.